Ik weet dat er ook wel contact is geweest, ook vanuit de directie van Boijmans, ook vanuit Mecano. De brief schetst eigenlijk, er is te weinig contact, we komen moeilijk in contact. Dus er is een antwoordbrief vanuit de gemeente deze week de deur uitgegaan, waarin we in ieder geval zeggen, laten we dat contact gewoon herstellen, laten we met elkaar om tafel gaan. Want dat is wat we de eerste stap die we moeten nemen met elkaar. Stel nou dat zij voorsorteren op een juridische positie waarin ze zeggen, we willen dit niet. Dan in die end zul je heel goed moeten onderbouwen waarom het noodzakelijk is, waarom je het wel wilt, wat de overwegingen zijn. Daar moeten de goede adviezen onder zitten. Je gaat dat natuurlijk niet zomaar doen. Hè? Ik zag ook in een van de adviezen nu van het historisch onderzoek van ja, het is wel een gelaagdheid in de tijd van het museum. Want het museum kent meerdere bouwfases. Dus je zal dat ook recht aan moeten doen. Dus dan zul je ook dat soort vragen moeten gaan beantwoorden. En als het dan in die end uitkomt op een kan je het echt definitief blokkeren. Heb ik op dit moment begrepen van de advisering dat dat niet het geval is.